We staan hier op de Slimme Watering, op de Bijenbaan. Die was gepland voor een tram. Nou, die gaat de eerste 20 jaar niet, voorlopig niet door vanwege stadsregio en bezuinigingen. En het was vroeger opslagterrein van de ophoging van de wijk. En daar zijn we 2-3 jaar geleden begonnen om hier een bijenbaan te creëren. Een uniek stukje groen gebied. Ja, in plaats van opslag van rioolbuizen is het nu omgevormd tot een heuse bijenbaan. Waar bijvriendelijke planten en struiken staan. En nu vandaag borden bij geplaatst worden om het meer inhoud te geven. En wat er op die bijenbaan allemaal te zien is. Ja. En waarom een bijenbaan? Zijn bijen zo belangrijk? Bijen zijn ongelooflijk belangrijk voor de bestuiving van voedsel, van vruchtbomen. Dat is essentieel voor onze voedselvoorziening. En er is heel veel bestrijdingsmiddelen die we weg willen hebben. Omdat, heb ik begrepen, in China en Japan al gebieden zijn waar fruitboeren met een perceeltje de fruitbomen aan het bestuiven zijn in plaats van bijen, omdat er geen bijen meer zijn. En ik denk dat het gewoon leuk is. En het ligt hier tegenover de school. En we hebben de kinderen erbij betrokken, dus ik denk dat het heel leuk is. Zodat de kinderen ook leren wat het belang van bijen is? Het leuke is dat er een school, de Vlinder, die heeft een onderzoek gedaan. Want er staan hier bijhotels. En groep 7 op 8 hebben, en het is leuk als jullie dat straks ook gaan vragen. Die hebben heel onderzoek gedaan naar de bewoning van de bijenkamers, de hotels. 1700 hotels zijn er. Ze zijn nog niet allemaal bezet, maar een heel wat, heb ik begrepen. En ze hebben onderzoek gedaan. Dus dat is heel leuk om kinderen al het belang van bijen. Er zijn niet alleen honingbijen, maar ook de solitaire bijen. En die zijn heel vriendelijk. Ik kan me voorstellen dat je zegt, een bijenzwerm, daar ben ik wat angstig voor. Die kunnen soms wel eens agressief als je ze niet goed benadert. Maar dit zijn allemaal solitaire bijen. En er zijn er meer dan 300 soorten in Nederland. Michael. Anne-Marijn. Tamira. Anna. Joost. En Wouter. En jullie hebben een heel onderzoek gedaan naar de bijenbaan. Ja. Jullie hebben daar ook een heel rapport van gemaakt. Wat staat er allemaal in het rapport? Nou, we hebben één rapport met gewoon portretten. En eentje met grafieken van alle hotels. Dit zijn de portretten van planten en bewoners die hier leven en zo. En dat zijn grafieken van bijvoorbeeld... Maar grafieken, hebben jullie dan onderzocht hoeveel bijen erin zitten? Ja, dat moest je elke week tellen. Hoeveel er dan bijen waren gekomen en dan moest je tellen of het in totaal waren. En moest je het in een grafiek zetten. En waren dat toch al veel bijen die daarin te zien zijn? Nou, in sommige wel, in andere niet. Als je bijvoorbeeld hier kijkt, dan zie je dat deze een beetje gevuld is. Want deze is net uitgekomen en als dit gaatje helemaal dicht zit, dan is het, dan zit er een bijtje in. Hier zitten helemaal dichte gaten. Daar zitten eikjes in van bijen. En als die uitkomen, dan graven ze zich uit het dichtgemetselde holletje. En dan gaan ze gewoon, dan gaan ze gewoon leven. We hebben als gemeente Schiedams Doen hebben we. Een van de initiatieven die daarbij hoort, dat zijn de stadsimkers. Dat zijn ontzettend enthousiaste mensen in Schiedam die iets met bijen hebben. En ook met de bijenbaan die hier is. En vandaar vandaag hier het onthullen van de borden over de bijenbaan. Maar u bent niet de wethouder dierenwelzijn. Ik ben niet de wethouder dierenwelzijn, maar wel de wethouder die het initiatief Stadsimkers al een tijdje geleden heeft geadopteerd. En ik zie dat er hele mooie dingen gebeuren. Hè. We zien het achter ons nu ook gebeuren. Kinderen worden enthousiast gemaakt voor de producten van de bij, de honing en de was. Maar ook wordt er eventjes gekeken van hoe woont een bij nou eigenlijk in een van die bijenkasten. Ja, dat is het mooiste om biologieonderwijs op die manier te doen. Om die kinderen in aanraking te laten komen met de bijen en alle nuttige dingen die ze doen. En tegelijkertijd iets moois in de omgeving hier. Oké, daar gaan we dan. 3, 2, 1, Ik heb om de bijenbaan rondgelopen, ontzettend veel foto's gemaakt. Heel veel rondgekeken van wat er allemaal wel niet leeft. 100 plantensoorten, ontzettend veel insectensoorten. Maar ik zie het wel, maar andere mensen zien het niet. Dus ik heb geprobeerd zoveel mogelijk te doen om het voor anderen ook zichtbaar te maken. En daarom zijn we vandaag ook hier. Wat gaat er vandaag gebeuren? De bedoeling is vandaag om de zogenaamde informatieborden te onthullen. Ik heb informatie over bijen, over plantensoorten, over vlinders heb ik bij elkaar gebracht op informatieborden. Die zijn ontworpen door bureau Victor. En daar gaan we vandaag de officiële onthulling van doen. Ze zijn verspreid over de hele bijenbaan, 2 kilometer lang.
zie je steeds een informatiebord staan. Zodat de mensen die hier rondlopen en hun hond uitlaten ook begrijpen wat er hier precies gebeurt. Ja, dat klopt. En niet zozeer alleen maar de mensen die de hond uitlaten, maar ook mensen die er gewoon hier vlak naast wonen en eigenlijk misschien geen idee hebben van wat voor leuks is allemaal voor onze eigen deur. En dan kunnen ze nu wat beter zien.